Nou ja, je wordt observeerd. En de hele dag lang. En ik bedoel, wat heeft een ouder me nodig als ik de stad in ga of ik weer thuis kom. Je weet net wat erin zit en wie je doet. Dat maakt het thuis angstig. En de meesten hier omheen ook. Het houdt de buurtbewoners bot in de besnijing. Waar had de camera ophangen? Er binnen allerhande speculaties. Dan word je benijd van, waar is dit voor? Ik zeg net van die camera een kabel de groen in gingen of voor wat. Dus kortom, vraagtekens. Ik denk dat het misschien een camera is, dat die misschien ook van de politie is om criminaliteit te bestrijden. Van eventueel drugscriminaliteit of zo, dat je langs riet of langs rent. Ik met mijn vriendin laatst in de auto en toen zei ze, we worden flitst. En toen zei ik, ja, snelheidscontrole, onderhandeling en trekweg, denk ik. Nou, toen hebben we smakelijk erom genezen dus. Maar ja, leuk is het natuurlijk net. Een andere optie is dat de kunstenaar James Beckett achter deze actie zit. Hij is dwaande mooi een kunstproject waarvoor hij 3 camera's in de stad ophangen had. Nou ja, dan hier u eigenlijk wel eens even waarschuwen maaien en het met u bespreken als wij het er maar in zo in dat je een camera in de BM hangt. Dat ben kunstenaars, ja. Ik wil net zeggen in negatieve zin, maar die ben wat oors. Net meer wat mij net verkeerd opvat. Maar kunstenaar is een kunstenaar en ja, dit valt wel een beetje onder dat noemer. We gaan geen contact krijgen met de kunstenaar, dus of hij er echt achter zit is net duidelijk. De bewoners willen graag dat de foto's voortsmieten worden en de camera de waai hellen wordt. En als dat te lang wordt? Nou ja, ik heb er al zitten nooit te denken om even met de kraan langs te komen en met mijn sorteergrieper die camera even uit de binnen te griepen.